man. Nog stress je dota. Ik zou niet erbij ziek, ik zou niet erbij ziek, ik zou niet erbij ziek, ik zou niet erbij ziek. Ik zie die kansie zijn tijd voor mij. Vanaf wat zij dank. Ja, dat is een beplan, de plannen waar ik mij aan bevond. Nou moet ik terugzetten en dank hoe ik een story ga spannen. Ik zie die kansies, maar kan weer graag wat ik als man gespannen. Zij zoekt voor mij banana. Ik wij zijn hij baba en ik is nog klaar. Zij zoekt voor mij banana. Ik wij zijn na baba, zo kijk ik is klaar. Zij zoekt voor mij banana. Zij zoekt voor mij banana. Zij zoekt voor mij banana. It is like nice, zij was aan in de smaak. It is like nice, zij was aan in de smaak. It is like nice, zij was aan in de smaak. Zij was samen dus maar ze weet hem te zeggen niet. Hij kan wel het praten, ik zij wil leren niet. Het wijs aan elkaar niet, zo wijs en me kijk. Ik is lijn uit, wat lijkt zij aan zo fake. Die broers hebben lang, maar ze fietsjes bereid. Kijk hoe gaat ze maat, kijk hier is mijn tijd. Zij was samen, mama. Zij was samen, mama. Zij was samen, mama, zij vraagt wat gaat aan. Die is een kast in de kraan, ongeveer als ik gaat zak. Die is een blik in mij aan, skyboot kan komen achterna. Uitdien, dat is mijn vraag, kast de vraag kan ik maar zak. Mijn probleem dit daar, was dit hij rambat mijn plaat. Vandaag de vol ik dit slag. Righto. En ik weet zijn naar gar niet eens hoe ik het drop. Breng gewoon beat en dan fok ik het op en dan gooit ze me shot. Waardoor ze me dop, Jezus me top en het reeks zit aan en dan fok ze je top. Van zus me zo dop wat ze me kan stop. Zo gaan zij samen in de smaas. Van huis waar die pretty zijn. Van die sukkers ook mijn bra. Zo gaat zij samen in ons gaan. Zo gaat zij samen in ons gaan. Huis waar die pretty zijn. Van die sukkers ook mijn bra. Zo gaat zij samen in ons gaan. Zij mijn gaat, zij samen in ons gaan. Zij mijn gaat, zij samen in ons gaan. Zij mijn gaat, zij. Zij mijn gaat, zij. Zij mijn gaat, zij. Kijk je gaat is normaal, zo vast in mijn blij. Kijk je mij bro, maar dit is mijn tijd. Maar kijk je naar gar niet, maar ze hebben besluit. Nou hoe gaan dus maak mij bro, ik maak safe. Maar kijk je mijn broer, hij kan je speren. Ooit moet in de strijd, ik moet net op tijd. En zij praten bij je zoals voor mijn maats. Zij zoekt voor mij banana. Zij zoekt voor mij banana. Zij zoekt voor mij banana. Zij zoekt voor mij banana.